En je bent zo mooi zoals altijd. Oh nee! Wat doe ik? Yo! Welkom bij een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Kelvin, niet Calvin. Sommige mensen denken dat ik zo heet en dat mag ook, maar dat is niet waar. We hebben er weer zin in, jongens. Het wordt weer één groot feest vandaag. Heb ik iets leuks bedacht? Ik heb iets leuks voorbereid. In ieder geval, dat hoop ik dan maar. Want jullie moeten natuurlijk ook leuk... Hey, what the fuck is dat? Ik vind gewoon daadwerkelijk geld in mijn eigen huis. Ik ga vandaag een lyric prank doen op kijkers. Dat zag je vast aan de titel. Yeah. Lyric pranks die gaan op YouTube. Is allemaal leuk en aardig. Beetje awkward. Sommige zijn nep, sommige zijn echt. Het is heel makkelijk om nep te doen. De lyric prank is dat je de songteksten van een liedje naar iemand toe gaat sturen en dat die persoon dan denkt: hé, what the fuck, wat doe je nou dan? En aangezien ik mijn vrienden en familie niet wil naaien in het leven en ze waarschijnlijk toch nooit op mij reageren, dacht ik, probeer het bij kijkers. Ja, let's go. Oké, ik ben een aantal kijkers gaan volgen op Twitter, het medium wat zeg maar niemand gebruikt, behalve ik en mijn kijkers. Ja, eigenlijk de enige manier voor mij om communicatie te hebben met mijn publiek zonder dat in één keer mijn telefoonnummer of... Je hebt het snel wat ik bedoel. Oké, ik ga gewoon beginnen. Ik heb een liedje van Chainsmokers, die heet Closer, die gaat ongeveer zo. Hey, I'm doing just fine before I met you. Ik ga gewoon een DM sturen naar een kijker. Let's go. Hey. Nee, ik vind het niet spannend. Ik heb wel spannendere dingen gedaan in mijn leven, dus op dit moment voel ik me vrij relaxed. Ik ga gewoon ook iemand anders wat sturen. Hey. Hey, het. Kelvin en typen gaat altijd goed. Ja, ik heb een bericht. Oké, mensen, kan nog wel eens leuk gaan worden. Waarom ben ik zo enthousiast? Kans best geweest dat het gewoon echt heel cringe gaat worden. Ik ben echt dood. Wat? Klinkt als het perfecte slachtoffer om maling te nemen, of niet dan? Ik ga wel met emoties werken, om er even een sausje overheen. Anders is het een beetje gek. Anders denken mensen echt meteen van, yo, what the fuck doe je? Nori, aangenaam kennis te maken. Ik hou nu al van je. Je bent fantastisch, je hebt gereageerd, dus dat is hartstikke mooi. Ze is aan het typen. Ik vind het wel met dit door een beetje, ja. Lyric pre... Nee! Motherfucking no! Dit is dus waarom die lyric pranks allemaal nep zijn. It's too fucking easy! Ik ga gewoon door, oh. En dan kijk ik wel wat er gebeurt. Drink too much and that's an issue. Sowieso geen lyric prank! Nee, nee! Oké. Oké, er heeft nog iemand anders gereageerd. Dit wordt mooi! Oké. Ik weet het liedje weer. Ik heb het gevoel dat mijn kijkers en het publiek wat mij bewondert en bekijkt op een degelijk intelligentielevel zit waarvan je zegt, ze hebben het waarschijnlijk meteen door. Ik heb het gevoel alsof ze gewoon meteen weten, oké, dit is een lyric prank. Oké, er wordt getypt. Tweede slachtoffer is aan het typen. En waarschijnlijk typt ze lyric prank? Vraagteken? Go! Doe het! Doe het! Doe het! Oh, ik heb een bericht. Ik heb een nieuw iemand. Eerst wachten tot Eline. Kom op. Eline, ik hoop dat je het niet door... Please, come on. Come on. Eline is zo iemand die typt en dan niet met... En dan wel weer typt en dan niet met... They ask you how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine. Nee! Boom! Fucking kutzooi! God. Hoe zijn jullie zo slim? God de god. Nee! Kijk, ga even een nieuw liedje opzoeken. Een liedje die niet zo makkelijk is. Oké, Shawn Mendes heeft een nieuw liedje dat heet Mercy. Die gaat ongeveer zo. Ik weet niet eens hoe die gaat. Baby, please have mercy on me. Take it easy on my heart. Grapje, ik weet wel. Ik ga gewoon zeg maar niet het begin doen, want dat is te makkelijk. Iris, I got you. Dit liedje nog niet zo heel bekend is. En ik denk wel dat het bekend gaat worden. Maar het liedje is nog niet heel bekend. Dus dat betekent dat het waarschijnlijk zo gaat zijn dat ze me niet doorheeft. En Nori is gewoon zelf gewoon door aan het gaan. Ze is nu mij aan het pranken. Oké, ik heb een reactie. Ik heb een reactie van Amber. Amber, hoe gaat het met je? Met mij gaat het goed. Ik ga je lekker pranken vandaag. Iris, hè? Wat bedoel je? Ik snap het niet. Ik huil. Nou, huilen was zeg maar niet echt de bedoeling. Vaak is het zo dat als je een lyric prank doet, dan pas zeg maar na het hele liedje, je hebt iemand helemaal uitgescholden, dat iemand dan gaat huilen. Jij huilt gewoon voort dat ik überhaupt, Eigenlijk moet ik nu gewoon zeggen, stuur een foto van tranen dan. Dan zal mijn prank niet voltooid zijn. Prank! Doe rustig, met mijn hart. Oh! Easy on my heart. Yeah, boy! Dat was een slechte start, maar, ik heb er geloof in. Ik heb vertrouwen dat vandaag de dag is dat ik een succesvolle lyric prank ga doen. Dat wordt mooi. Dit wordt mooi, joh. Dat wordt hartstikke mooi, wordt dit. Echt mooi. Iris, I got you. Iris weet niet wat er gebeurt. Ha. Laat in de comments achter of ik een pet zo moet dragen, of dat ik een pet zo moet dragen. Ik weet niet waarom, maar schiet me zo met de binnen. Ik ben een creatieve jongen, weet je. We gonna have some fun, girl. Nou, de volgende zin is, ik weet dat je me geen pijn wil doen. Iris zegt, nee, maar doe ik dat dan? Je maakt me echt dood hier, ik flip. Het was zeg maar niet mijn bedoeling om je te laten sterven.
Nee. We gaan gewoon door. Ik ga gewoon door totdat ze doorheeft dat ik door de bleef ik prank. Vergeet ook altijd hoe ik moet praten. Ik vergeet altijd hoe praten werkt. You keep telling me about. Iris snapt echt niks van wat ik zeg. En het gaat ook nergens op. Iris denkt, what the fuck is happening? Deze is wel, hij is wel mooi. De songtekst, ik zit hem verder te lezen, hij is wel echt grappig. Iris heeft me ook in een banner staan. Aight. Iris, reageer! Ik ga gewoon doorpraten. Mercy. Iris is een beetje bang, denk ik. Ik heb Iris denk ik een beetje bang gemaakt. Dat is natuurlijk nooit mijn bedoeling geweest. Tegelijkertijd vind ik het wel grappig. Eigenlijk was het ook wel mijn bedoeling, ja. Iris, wat zeg je? Oh my god, I'm dying. Kelvin, ben je een lyric prank aan het... Fuck! Het was zo mooi. Iris, het had zo mooi kunnen zijn. Ik ga gewoon ontkennen. Nee, hoezo? Oh, huh? Ze denkt nu echt, hè? What the fuck? Hè, wat heb ik fout gedaan, denkt ze. Ik ga nu gewoon weer door. Het lijkt op Mercy. Sorry voor het vele schreeuwen in deze video, maar ik vind het gewoon jammer dat jullie zo verdomd slim zijn. Iris, je bent wel slim. Oké, ik had even gedacht dat ik je te pakken had, maar dat is niet zo. Iris is denk ik ook gewoon Shawn Mendes fan. James Arthur heeft een liedje, die heet Say You Won't Let Go of zo. Hallo, alles goed? Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I put you closer to my chest. Je prankt, hè? Iris, je hebt me door. Iris, 5 reten. Anders begrijp ik er niks van. Ja, je hebt hem door. Sorry. Ik ga het gesprek ook bij deze stopzetten. Tot de volgende keer. Ik ga Kaylee, ik maak. I'll wake you up with some breakfast in bed. Het is echt heel random. Stel je voor, hè, je volgt een YouTuber op Twitter en hij volgt je en hij zegt dat hij je wakker maakt met ontbijt. Wat gaat? Wat is? Wat, hè? Hè? Ik snap het zelf ook niet eens. Amber van een tijdje geleden heeft me door. Dit is dus waarom lyric pranks gewoon zeg maar niet leuk zijn. Omdat iedereen het door heeft. I'll wake you up with... Yeah! Ik ben heel benieuwd of deze mensen hier hardop gaan of niet. I was doing this thing before I met you. Oké, we hebben weer een slachtoffer. Echte slachtoffer. Fleur, aangenaam kennis te maken. Wat ben je een lieve jonge dame. Ik ga je even pranken. Bring you coffee. Ik lijk echt mentaal fucked up, bedenk ik me nu. Ik lijk echt zo'n YouTuber die als filmpjes maakt gewoon zeg maar helemaal in zijn ding is. Maar op het moment dat de camera uit is, dat hij dan echt in een hoekje wegduikt en duister en nadenkt over scenario's en schizofreen is en denkt dat hij relaties heeft met mensen op Twitter. Zo voelt dit. Alsof ik nu zeg maar denk, oh, dit is mijn vriendin. Ik breng je koffie. Ik geef je een kusje. Misschien overdrijf ik. Ik heb inmiddels 2 mensen koffie gebracht. Fleur! Fleur is falling for it. Fleur weet niet wat ze moet zeggen. It's on your head. Ik weet niet zo goed wat ik hierbij moet voelen. Kan zeg maar verwerken in mijn hoofd. Ik denk dat dit het moment is waarop Fleur denkt, hey, volgens mij is hier iets niet helemaal pluis. En mijn gevoel zit er nooit naast. Oké, ze staat typen. Fleur, kom op. Beter. Kom je er niet achter. Beter heb je niet door dat ik een lyric prank hou. Volgens mij heb ik er nog beet. Volgens mij heb ik er nog. En ik breng de kinderen naar school. Dat is letterlijk de volgende zin. I'll take the kids to school. Dit is zo fucked up. Sorry, dat meen ik niet. Ik vind het oprecht super grappig. Er is alleen hier een zonlicht ding. Waarvan ik denk, waarom ben je mijn leven? Flus snapt er niks meer van. Sorry voor deze fantastisch mooie lichtinval. Dit is niet normaal dit. Dit is echt fantastisch. Fleur is aan het typen. Yeah. Kom op Fleur, je kan dit. Kom op. Ja. Ze snapt het nog steeds niet. Ze heeft het gewoon nog steeds niet door. What up? Thank my lucky stars for that. Ik weet niet wat ik zeg. Nu komen we er ook pas achter hoe random sommige songteksten gewoon zijn. Fleur, kom op. Als je het nu nog niet weet, als je nu niet door hebt, dan weet ik het ook niet meer. Fleur, come on. Fleur, you got! Fuck! Deze zag je natuurlijk aankomen. Ergens voel je gewoon dat dit zou gebeuren. Wow, yeah boy! Ik heb mijn laatste slachtoffer. Ze heet Irma. Irma, welkom in het leven. Ik ga er gewoon meteen voor. Dit liedje heeft ergens een gedeelte in het liedje. Gaat als volgt. I'll forget that I'm older. Ik heb het gevoel dat deze heel fout gaat worden. Irma is aan het typen. Come on. You ain't fucking with me, Irma. Je hebt een roosje voor je naam. Dat betekent dat je... Ik weet niet wat het betekent. Huh? Ja! Oké, ze gelooft me. I'm gonna dance with you. Deze wordt pittig. Voel deze al, hoor. Deze vind ik moeilijk, jong. Irma is aan het typen. Irma, come on. Irma, ik geloof dat je me gelooft. Ja. Jullie zijn echt te slim. Haha, wow, wat? Haha.
Yeah, boy! We gaan door! You look as beautiful as... Oh, nee! Wat doe ik? Waarom hou ik mijn borsten vast? What the fuck? Wat? Hè? Hè? Dit is zo fucking... Dit is zo weird! Leerprek! Nee! Fucking kutkijkers! Jullie zijn veel te slim! Duh!